Er is nij werk en dat ik nog mij de Franse taal Dubry van Furious Pablo. Perry Vlien is hij al eens de gast in Noorderwien. En ik ben blij dat hij trok in is in de muziek. En dus verrast het dus positief dat hij bij mij een nieuwe single aankwam, Furious Pablo. Leuk dat je hier even langs wilde komen. Hoe is het met jou? Ja, goed hoor. Gaat goed. Bedankt dat ik mocht komen. Het gaat goed. Lekker. Ja. Druk met de muziek? Ja, druk met de muziek, het uitbrengen, componeren en noem maar op. Promotie, marketing. Vandaar dat ik hier ook ben. Het is om een nieuwe single aan te kondigen. En met muziek blijf je steeds bezig. Je blijft continu bezig. Het is ook uit passie eigenlijk ook dat jij continu ideeën in je hoofd hebt. En die wil je gewoon even uitbrengen. En inderdaad, druk bezig, ja. Zeker. Wat is het verhaal van deze single? Het verhaal van deze single is meer ook gewoon, zeg maar, de opbouw van een rap contest. De Dubry heet dat, is zeg maar het lawaai, buzz. Je wil natuurlijk wel meer exposure als je muziek maakt, dat mensen jou ontdekken. En vandaar heb ik het idee gekregen om dat op papier te zetten. Ik heb het misschien wel op mijn telefoon getypt, maar ik heb wel die tekst zo bedacht dat ik zeg van op het moment dat ik dit liedje die ik nu schrijf in de auto ga afspelen, dan gaat het lawaai maken, zomaar te zeggen, maar dan bedoel ik het eigenlijk meer met, dan gaat die beuzen, dan wordt die wel viraal, dan gaat die viraal, zeg maar. Dat is het idee achter eigenlijk. En dan heb je een mooie metafoor en wordplays van het liedje. En dat maakt het gewoon een super nummer en interessant om naar te luisteren. Ik zag dat hij al op YouTube stond. Met andere woorden, clip erbij, alles erbij gedaan. Het speel staat ook online. Ja, zeker. De clip is online te bekijken op YouTube natuurlijk. Ik vraag ook aan iedereen om op mijn YouTube kanaal te abonneren. De clip is inderdaad, deze keer heb ik audio plus video uitgebracht. Daar ben ik eigenlijk wel trots op. Want deze dagen willen mensen jouw muziek niet alleen maar luisteren, maar ook zien. Hè? In de zin van dat je beelden erbij hebt. En daar ben ik wel blij om dat het op YouTube staat. En dat iedereen het gewoon kunt meemaken. Ja, zeker. Even naar het maakproces, daar had je al een beetje over gezegd. Maar hoe heb je dit aangepakt? Doe je dit helemaal individueel, alleen? Of heb jij een productieteam om je heen? Nou, dat is een beetje verschillend. Dit nummer heb ik met behulp van twee maten nog opgenomen. Het is een tijdje geleden opgenomen, ook al is het nu uitgebracht, maar ik heb hem al een tijdje in mijn hard drive, zeg maar. En dat proces ging best wel goed en dat ging prima in samenwerking. Als je bij de video gedeelte kijkt, dat was wel een uitdaging. Hè? Ik vind het wel leuk om te doen, maar ik doe het niet zo vaak. Dus ik moest zelf mijn eigen clip regisseren. Echt monteren en kniepen en plakken en uitzoeken hoe het allemaal werkt. Ik heb natuurlijk wel een beetje coaching gehad van ook nog een maat van mij. En toen ben ik zelf ermee bezig geweest. Dat was een uitdaging, maar ja, uiteindelijk is het wel leuk om te doen. Joh. Het is het monteren werk. Ik focus me meer op het schrijven van het nummer en hoe ik het overbreng. En hoe ik rijm en dat het perfect klinkt. Maar ja, dat je daarnaast nog, of de opnameproces qua de audio ook. Daar heb ik me niet zoveel bemoeid als de laatste tijd, maar toen was het gewoon van, jij doet het even en ik focus me op de rijms enzovoort. Maar de video gedeelte was wel meer, ik was meer bij betrokken ook in de productie zelf van de video. En ja, dat was een hele leuke ervaring. Ik heb gelukkig tijdens de lockdown een beetje kunnen leren van de tutorials kijken en kijken hoe het allemaal werkt. En ik had het al een beetje iets dat achter hoofd had om te doen. En af en toe deed ik het wel een beetje. Maar ja, dit keer was echt gewoon top-notch werk. Dus dat moest echt goed gebeuren. En het was een hele uitdaging. Maar ja, het ziet er wel goed uit. Ik ben er blij om. Heb je nog wat anders kunnen doen met je muziek tijdens de hele coronaperiode? Of was dit het wel? Gewoon opnemen en een clip en maar afwachten tot de wereld weer een beetje los gaat? Of heb je nog meer kunnen doen? Ja, ik heb wel meer in de zin van achter de schermen dat ik mezelf heb leren opnemen. Het komt heel veel bij kijken.
Je hebt megahertz die je moet leren en hoe je een bepaalde sound moet laten klinken. Daar heb ik me wel heel lang in gediept. Het is echt, eigenlijk zeggen ze, een sound engineer stopt nooit met leren. Dus je leert iedere keer weer nieuwe dingen. Wat ik nu geleerd heb tijdens de lockdown, kan ik het mooi meenemen naar de opnamesproces. Maar ik merk wel dat ik nog meer moet leren. En los daarvan heb ik heel veel gelezen ook. Qua muziek en begrijpen wat je eigenlijk met je muziek kunt doen als we praten over de promotionele fase. Marketing en hoe je met je muziek eigenlijk naar voren kunt komen. En muziek is een hele grote factor. En daar moet je heel veel over leren. En daar heb ik de afgelopen tijd wel mijn best gedaan om daar een beetje in te verdiepen, ja. Over marketing gesproken, ik bedoel, die hele rap-hip-hop scene in Friesland is natuurlijk buitengewoon klein. Urban culture heb je hier natuurlijk ook wel, maar ook niet in hele grote getalen, misschien wat in Leeuwarden. Waar richt je je met andere woorden op? Buiten de provincie? Of probeer je dat internationaal te doen? Ja, dit is een hele lastige vraag, hè. Dit is een hele lastige... Daar ben ik voor. Ja, weet je wel. Kijk, ik spreek nu nou Nederlands, maar ik kan ook Frans en spreken. Dus ik ben oorspronkelijk Franstalig. Dus... Wat rap jij alleen in het Frans? Nou, ik rap niet alleen in het Frans, in het Engels ook wel. Ik kan wel een Nederlandse nummer schrijven, maar dat is nog niet voorgekomen. Dat ik dat volledige Nederlandse... ik heb wel in mijn nieuwe single heb ik 2 Nederlandse zinnen erin gegooid. Als je niet oplet, dan merk je er niks van. Maar hij is wel Nederlands ingesproken. Maar het is afleidend om zeg maar alleen... Om niet Frans te gaan rappen. Dus dat denk je, wauw, dat begin je eigenlijk mee te spreken. Dat denk je zelfs. Af en toe denk ik ook in het Frans, ook wel in het Nederlands. Ik ben zelf Engelstalig begonnen. Heb ik eerder volgens mij al een keertje bekendgemaakt op social media. En dan zie je dat die publiek inderdaad een beetje beperkt is, zoals u net noemde. En dan begin jij dus te kijken van, wie kan ik bereiken? Ik heb dus 2 jaar geleden een nummer volledig in het Lingala geschreven. Dat is dus mijn moedertaal, naast het Frans. En die heeft het zo goed gedaan dat ik een publiek eigenlijk die er al was, mij weer heeft ontdekt. Die dachten van oké, dat hadden we niet verwacht. Dat jij met zo'n nummer zou komen, volledig in Lingala, dat spreekt aan. Waar wordt dat gesproken? In Congo, in de Democratische Republiek Congo. En het was wel een interessante nummer, maar dat nummer ging over spijbelaars en schoolverlaters. En dat sprak iedereen aan. En ik kan me herinneren, in 2019, de regering in Congo hadden de school, de onderwijssysteem gratis gesteld. Door de bepaalde crisis die daar aan toedoen. Maar dan mochten scholieren gratis gaan. Perfect timing. En ik had het liedje over schoolverlaters niet. Je moet focussen op school. En het is niet het einde van de wereld als je niet via school. Je kan ook cursus volgen. Dus zorg maar dat je iets leert. Zodat jij een bepaalde plek kunt krijgen. In het systeem of je geld kunt verdienen. En dat heeft zo goed gepakt. En mijn publiek daar, die is helemaal nieuwsgierig over mij geworden. Ja, en dat is weer een publiek en ook in de diaspora van Congolezen. Overal waar Congolezen zich bevinden wil ik ook echt ze toereiken. En zodoende creëer ik een publiek. En ik denk dat ik over 2 jaar ook de Amerikaanse publiek kan overtreffen. Want ik heb nummers die volledig in het Engels zijn gemaakt. Alleen het moet in een bepaalde structuur worden uitgebracht. En dan mag jij ook die publiek targeten, zeg maar. En dan, kijk, als ik met een Lingala liedje kom in Atlanta of zo, dat is wel leuk, maar dat verstaan ze niet. Vandaar dat je echt bepaalde gebieden moet targeten.
Terug naar je single, terug naar het Frans eigenlijk ook. Goed, genoeg plannen dus. Je bent heel erg aan het leren, opnemen, releasen. Nu de marketing nog. De wereld gaat weer inderdaad weer een beetje open. Ga je buiten de provincie, ga je nog optredens doen, dat soort dingen? Of is het vooral releasen? Dat hoop ik. Ik hoop echt op een podium. Ik hoop om op te treden. Ook waar mensen mijn muziek kunnen verstaan en kunnen horen, kunnen waarderen, om maar zo te zeggen. En dat doe je ook eigenlijk voor. Ik vind het eigenlijk zelf leuk, maar ik wil ook delen met mensen die dat verstaan. Wat ik gedaan heb tijdens de lockdown of daarvoor al. Ik ben op zoek naar exposure, podiums om inderdaad op te treden naast de release. De releases gaan natuurlijk wel door. Zo zie je maar weer dat ik niet nu weer... in mijn planning heb ik zoiets van, wow, ik wil misschien wel een liedje per maand of zo releasen. Maar als ik kijk naar de promotie of de impact die Dubruis nu heeft, kan ik me even inhouden. Om nu niet nog... Even afwachten. Even afwachten, weet je wel. Even afwachten en kijken hoe dit allemaal uitpakt. En natuurlijk als alles weer losgaat, dan wil ik echt wel optreden. En wil gewoon losgaan. Furious Pablo. Balade dans la tête, ouais gros je reviens de la messe. La légende mate avec tristesse, le visage rempli de détresse. La GRD Valadès, accepte qu'il faut qu'elle me tresse. Je tourne à cœur, elle me répond 13. Dès que je mets son dans ma caisse. Ça fait du bruit, ça fait du bruit, ça fait du bruit.